Veel Max. Van Willigers, Bergje Mellema, Marius Zowel, Luc Nijland, Guillaume Kerkhoff, Paul Salafie, Sepp Herman, Sanjif Kakala Matthij, Jobjo Rakelowski, Wilma Lindenberg en Johannes Tesch. 23-60 punten op de tijd. De leiding voor Nijland in baan nummer 3. Hij ligt als eerste aan in 23-69. Wordt zo gekomen van Nijland aan het einde van deze race. En gaan we kijken naar de voorlopige uitslag die nu in beeld verschijnt. En serie nummer 8.